Bonaire heeft een nieuw bestuur. Dat is verheugend nieuws, want daar zaten ze al enige tijd in een situatie waarbij er geen bestuurscollege was dat met op een meerderheid kon rekenen. Gisteren is duidelijk geworden dat de partijen UPB, MPB en de fractie Seberi een coalitieakkoord hebben getekend. Daarmee lijkt Bonaire op weg naar meer bestuurlijke stabiliteit. Volgens Elvis Chinachou van de MPB richt het akkoord zich op maatschappelijke vraagstukken zoals de problemen rond de stortplaats, de verwachte sterke prijsstijgingen en de staat van de wegen op het eiland. Om dit mogelijk te maken zijn de twee overgebleven gedeputeerden hebben gisteren hun ontslag ingediend. Daarbij gaat het om Clark Abraham en Peter Seberi. Anthony Weber had eerder al zijn ontslag ingediend. En daarmee werd een motie van wantrouwen overbodig en zal er tijdens een nieuwe spoedvergadering morgen de